Zo, dag lieve mensen. Het nieuws van de dag. Milano of ook to André ga voor jullie presenteren het belangrijkste nieuws van de dag. Zo, even we lukken, gona se voor a huidige VP no, maar Sarah Brunswijk, die bravo, dat je ziet in het parlement, pe amang, het kondig aan, dat je desma voor awang te zien, o jepi voor keur een of andere goed. Pe a voorzitter voor het parlement, sa ook toek me voor ABOP, ik probeer voor char akil kotap a juiste passie dat nee meneer, we zitten in het parlement en die leden van ABOP zijn parlementariër. Toch? De mannen die gekoppeld aan naar de regering. Samataki, ik ben voorzitter van ABOP. Dus Sanasan, komt hij ook creëren mensen. Alla de kritiek zou je leveren op Akel Disi, komt hij ook juist te santide. Akel Disi, bigi bravo, a niveau voor Amandisi, hey Tumsi. Nogmaals, a niveau voor bigi bravo, hey Tumsi. Sabi bigi bravo, na toen toch, bigi bravo, dus na toe beide drape. De toe beide si e betekent taki, bigi power, passie. Dus a eerste beide, die bigi power, a tweede wang, na passie. Dus bigi power, passie. Omdat hij lukt takba, te je etakasan right, te je tja correctie kon in de sani, de wall of de aanhangers voor ABOP, dat hij vindt dat nee, dat zou maar tak naar dat nee. Dus de man die zie, intelligentie, no de prioriteit die de man die zie. Geweld, bigi power. Dus daarom is dat akil naar bigi power, passie. Dus de man rondom mama heen, loopt asan voor a bigi power, en ama na a passie voor a bigi power orga. Dus bigi power, passie. Is je het? Dat je lukt dat je wacht. Dus ondanks een voorzitter, ik probeer te corrigeren man. En mij vindt dat een voorzitter voor ABOP en een stem op bananga de maf ABOP. Dus met andere woorden, aan mij soru en aan mij met takenkba, dat ik na enge bepaalde alle de parlementariërs voor ABOP na sang etaki na dat je moet sang. If attack ja na ja, if attack nee na nee. Dus you know de vrijwillig, you know de zelfstandig. Als wat de na lid. Na sa voorzitter taki na ngadati abi froko. Is ABOP wel een democratische partij? Ja of nee? Hey, Lucas anda, je zou wat ching krivers na je staat dan, een democratische partij. Nou, een man zaak en na een man dat na een bepaal, dat staat dat je dat heeft zaak. Je ziet? Dus als het ware, er is een dat je stemming de na suma wini. Nee, na wat ik krima na staat dat je dat heeft zaak. Im luku wasani, de trui sa de man edruk, zij schrijft dat bravo e komen. Arkibu, bravo e komen. Ano ABOP e komen. Dus alle de trauma in een partij, nee betekent niks. Nou, wat een krima no mo. Wel, if mi bij de drape, daar zijn boospan. Want if je bot bravo e komen, dan alle de trui sami bo weri en sami bo prati, je be bot Milano e komen ook toe. Want mi schrijf van kota dat na democratie, na UI kom, en nee basta, strijd moest de in Asani. Dus liever u adviseren man, meka san skrifi, bravo ABOP e komen. Maar san skrifi bravo e komen. Na democratie dape? Nee. No, amai mek reclama ki en mek reclama ki apartheid. Na en en wie allemaal knapu, we lomba kan, bravo e komen. Nee. U corrigera san ABOP e komen.